De generatie die als betuigde slachtoffer of deelnemer de Tweede Wereldoorlog meemaakte, wordt helaas steeds kleiner. Een bijzondere dag van de naaiteam van Imke Westra-Zielstra van Verwert. Zij kregen in Den Haag postuum de Yad Vashem-onderscheiding Utrecht. Die kregen zij omdat ze in de Tweede Wereldoorlog een Joods jonkje in een huis opnam. Het is natuurlijk een prachtige erkenning van wat Beppe Imke gedaan had in de Tweede Wereldoorlog. Het enige wat ik wel wensen wil is dat het eerder gebeurt weer. Doet misschien Beppe zelfs, of in ieder geval mijn mem en andere familieleden nog leven. Maar daar kwam het dus net van en ik ben blij en dankbaar dat het nu al gebeurd is. Het jonkje dat van 1943 na de bevrijding in 1944 in Verwert onderzocht ziet, viel er zelfs ook bij. Herbert Savati is intussen 84 jaar. De oorlogsjaren in Friesland hebben diepe indruk op hem maken. Ik had een niet-Joodse onderduiknaam en ik kon naar school gaan, ik ging mee naar de kerk. Ik was een onderdeel van het gezin geworden. Maar dat had ook zijn risico's, want ik kwam uit de stad, uit Amsterdam. En had te maken met het toch wat, laten we zeggen, hardere leven op het platteland. En zeker zoals Friesland toen nog was. Imke wie widow en hier een grote huishouding. Maar toch nam ze in de drege oorlogsjaren een extra baan in de huis. Haar naaiteam hebben daarom grote bewondering voor haar. Dat is toch wel een voorbeeld van een ziekje in gerechtigheid, een leefde van andere mensen. En een groot stuk moed om dat te doen. Dus dat is wel een inspiratie en een voorbeeld. De oorkonde zal eerst rondreizigen bij familieleden in verschillende landen deel. Uiteindelijk krijgt er bij een van haar in Israël een plak.